In een onvergankelijk lichaam. Het lichaam dat in vergankelijkheid gezaaid is, wordt in onvergankelijkheid opgewekt, 1 Korintiërs 15 vers 42. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Het volgende verhaal is erg interessant, inspirerend en motiverend. Er was eens een man die op zoek was naar bloemen om te planten in het voorjaar. In een kas selecteerde hij een goudgele chrysant die volop in bloei stond. Wat hem verbaasde, was dat de plant verstopt stond in een hoek van de kamer, in een oude, gedeukte en roestige emmer. Als deze bloem van mij was, dacht hij bij zichzelf, dan zou ik hem in een mooie pot zetten en hem trots aan iedereen laten zien. Waarom zit deze bloem gevangen in een gedeukte emmer, op zo'n verborgen plek als deze? Ik nodig de heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang van de prachtige bejaarde familie, Kiesje, Battera Katsi te vergezellen en de volgende lof te uiten: het pad van de rechtvaardige, verlicht door het licht van Gods woord, het pad van de rechtvaardige, het wordt lichter tot het middaguur, als hij valt, laat het niet rondslingeren, want de hand van de Heer houdt het vast, en maak hem Gods woord, het pad van de rechtvaardige, tot het middaguur wordt het steeds lichter. Toen hij ernaar vroeg, legde de eigenaar uit: oh ja, ik heb de plant in een oude emmer laten groeien totdat de bloemen bloeiden. Maar dit was slechts tijdelijk. Ik ga hem binnenkort naar mijn tuin verplaatsen. De man lachte en stelde zich een dergelijk tafereel in de hemel voor. Daar was een prachtige ziel, zou God zeggen, het resultaat van mijn trouw en genade. Nu zit de ziel gevangen in een gebroken en onbekend lichaam, maar binnenkort zal zij groot en mooi worden in mijn tuin. Misschien zitten we nu voor een tijdje vast in een gedeukte en kapotte container, en daar vervrijdt God onze ziel. Maar zoals wij het beeld van het natuurlijke gedragen hebben, zo zullen wij ook het beeld van het hemelse dragen, 1 Korintiërs 15 vers 49. Dan zal hij het werk van zijn handen en onze schoonheid aan iedereen tonen. Dit is onze zekerheid en vreugde, amen. In een lichaam dat niet door de leeftijd zal worden opgegeten, wij regeren voor altijd met hem, wat een prachtige hoop, wij zijn bij Christus tot in alle eeuwigheid. Watson. De inspiratie voor vandaag is, terwijl God een plaats kasih dari surga memenuhi tempat ini, kasih dari Bapa surgawi, kasih dari Yesus mengalir di hatiku, membuat damai di